Hey doe, het is maart. En dat beschit dat we het veel te matten. Het is zieke stiert. En het is wat tijd voor. Check! Ja, ik maak even een oefenje, want de mooiste nesten die liggen vanzelfs altijd onder de sletkant. En daar kun je alleen maar komen als de pols bij die hest en als door de sleet springen was. Maar dan mag wel, ja, lezers bij die hè, voor als dat krek net helst. Of als je in een coaster rondstapst. Daar weet Aliet trouwens alles van. Want zij zit de hele dag in de stront. Krijg als je net die hele dag in de stront van de emus omreed. Het liek het op stront dus. Uit zijn het dansje van Naomi uit Haans. Dat alles en nog volle meer naar het Gwarte Nacht. Buurtbewoners in Ljouwert gaan zo het lijst van de stront en het lood van roeken en willen daarom van de besten af. Er komen heel iets meer roekenesten, er binnen nog haast 1000. De gemeente wil nog voor het breedseizoen van de problemen af. Maar de roek is beschermen en mag dus net deesketten worden. Daarom worden ze nou verjagen met loede knal. Zij heeft de spelers van SC Heerenveen nog nooit jongen. Ze had geen voetbaloutfit aan, maar ijshockeykleding. Ze waren op training op de ijshockeybaan van de Flyers op het Heerenveen. Sjoch, Juricic, Noordveld en zelfs trainer Marco van Basten docht mij. Het doel is om de teamspirit met elkaar te verbeteren. Ik denk als je iets leuks doet met een team, dat je elkaar op een andere manier iets leert kennen. En, dus dat is altijd goed. Ben je al gevallen? Ja, 1 of 2 keer, maar goede bescherming aan, dus dat voel je niet zo goed. In Ljouwert is vliegende een restaurant openen dat bij hem in de keuken staan. Ze helpen mij om zo'n eten te maken voor de gasten. Het doel is om mensen die net zo gauw uit eten gaan, omdat ze net zo volle geld hebben, doch de kans te Jan goedkoop boeten door te eten. De naam van het Bennenresto is Van Harte. In Nederland zijn al zo'n 34 van deze restaurants. De directeur van Van Harte wil ook in Drachten en Snits nog Bennenrestaurants openen. Na een week meer uit dit bijzondere restaurant Van Harte werd het feest heerlijk roek naar pizza en warme stokballen. Trouwens, Aliet is ik een apart niet. Van de morgen zei ze heel stoertje mij dat stront lekker roekt. Ha, nou Aliet, kom maar op. Laat het dus maar eens even roeken. Ja, oké. Echt lekker roeken. Valt misschien wel een beetje mij. Oké, Reinhard, het stonkt wel een beetje. Maar dos, ik vind het altijd wel wat haar. Die sterke geur van stront in februari. Dan weet je toch, het wordt niet lang meer voor de lampjes komen. Het wordt niet lang meer voor de snierklokjes groeien. En het wordt vast echt niet lang meer voor het iconeronen van de zwembadlissekin. Ja, doe je toch heel hurt Aliet. Even weer naar de stront. Of, ja, hoe zit er nog meer niet? Ja, klopt het. De boer die had je krijgt jaren. Maar door zoals toch ik nog wat te weten kom hoe stront. Is het nou nog ergens goed voor of stonkt het alleen nog maar? Klopt. Ik zal het voor die uitvinden. En om dat te doen, ging ik naar Jouren, dat leidt je vlakbij, naar bioboer Sjoerd de Hoop. Onza. Nou, toen Jouren is ik. Hoi, jou bent Sjoerd, of niet? Ja, ik ben Sjoerd. Wat rook ik hier? Nou ja, dit is kei en kule en strand, denk ik, wat zo roest. En dat bij me komen maakt het die geur van de pleert. Ja, deze poep, dat is tennenpoep. En die roekt dan wat scherp. Ja, zeker. Tje, Ja. en dit komt omdat deze ko die had kreeg jellen en die kreeg nog een brakje. Dus dit is eigenlijk toch stront. Die is wat scherper, want er zit wat meer eiwit in. En nou haak ik nog wel orenstront. Nou, die mag wel vanzelf sexy, hè? Ja, dit is dikker. Ja, tje, en dat komt. Dit is een jongere ko. En die had
net een keel en die houdt ook je molken. En dit is, je zit nog wat oude vezels in, maar hij is wel, en hij roept oors. Ja, minder scherp. Ja, of niet? minder scherp, minder scherp. Maar wat ik me nou afvraag, ik stik het boeten op het loon en dan roek ik, dan stonkt het echt. Het is een nare geur. En dit is volle, minder. Maar als je wist, het verschil is, dit is verse stront, vers uit de koe. En wat je op het loon roept, dat is jaren. En dat gaat lange tijd in de kook zitten. En dan is dus de poep en de pis van de koe is stroomgekomen. En dan krijg je daar hele rare gassen in. Dat is het verschil. En dat begint te stonken. Dus dit is op zich wel mooie stront. Alleen ik ga nog wel een mooie stront. Oh, nou. Die wil ik echt heel graag zien. Ja, oké. Dan gaan we daar nooit in. Dus dit is nou de potstal. En in de potstal, hier rennen de bessen dus al hier los. En hier hebben we dus mijn strieën en kunnen we even zien laten. Ja? Daarin? Ja, kom er maar in. Zie je, hier zit dus strieën, maar ook poep en pis, heel die trommelkoor. Dus als ik poep, ze pisje, strieën erop, ze rennen weer strieën erop, strieën erop. Dus hier zit al een hele dikke laag. Wow. Zie je, dit is... Zo. Zie je, dit is al nog geel. Ja? Maar dit is warm, als vielen. Het is gewoon heet. Ja, het is warm. En stonkt het ook? Ik vind het wel mij van. Ja, dat roept lekker toch? Ja. Het heet dus heel oors het loon. Heel oors. Dit kan er net op het tuin. Of op het loon. Wat moet er eerst mee gebeuren dan? Het moet eerst nog beter riepje. De stront met riepje. Hey, Aliet. Hoe liep het? Heel goed. Ik ben nu onderwijs naar de strontfabriek. En dit zal ik daar eens even heen brengen. Strontfabriek? Geert ze naar de Eemoes in Aquazoo? Dit is de emu. En de emu is de ene grootste renvogel van de wereld. Die is 1,90 meter hoog. Dus ja, gemiddeld ongeveer 1,74 meter, maar dan haast het gauw de mandjes. Dan zijn heel mooie lange nekken en lange poorten. Maar die poorten kunnen ze heel snel rennen. Ze kunnen ze 50 km per uur beheersen, dus dat is behoorlijk snel. Maar dat komt omdat ze de enige vogel binnen met koetspieren. En die koetspieren die zitten hier bovenin. Die zorgen ervoor dat ze een flinke sprint meidje kennen. De stront bestaat uit het voedsel natuurlijk wat ze van ons krijgen. Nou, ze eten voornamelijk iets gas. Nou, als ze dan zien kunnen hier in de stront, zien dus ik alle gas zitten. En dat is de hoofdvoeding van de emu. Zoogdieren die hebben een apart poepgatje en een apart pisgatje. Vogels daarin zien hebben maar één gatje, wat eigenlijk ervoor zorgt dat ze alles daar terug maken. Dus ze poepen er terug, ze pissen er terug. Nou ja, daar terug is dit natuurlijk iets wat onder werken kan, omdat het natuurlijk ook urine had, dus pis. Dit is nou een aai van een emu. Ze zijn heel groot en groen. Nou, zo'n aai die weegt ongeveer zo'n 400 à 600 gram. Dus het is behoorlijk vol, dat is een heel pak suiker. Hier lijkt nou in een aai, maar ze kan zo ongeveer 24 aaien lezen, dus behoorlijk vol. Hè? Het vrouwtje leidt ze overal en nergens tot heel verbleeuw heen. Het mandje die verzamelt door middel van zijn snavel, dan tikkert het zijn oren. En dan verzamelt ze in één groot nest. En op die manier doet het er 56 dagen door om die aaien uit te breeden. Dus hier doet het werk. Daar wie Aliet dus niet. Maar ik roep het al. Ze is de plaak. Ben we bezig? Hier, spreek je maar bij. Ja. Shit. Zo. Hartstikke idee. Oh. Waar binnen we nou? Nou, hier zijn we nou bij de strontfabriek eigenlijk. Dit is de strontfabriek? Nou ja, nee, dit is de roescanner, de dongbult. En dat is de stront wat net op het longen kind. Dat moet eerst nog riepje. Dat gebeurt hier, dat riepje? Ja, dat riepje. En dit voorste stuk moet nog een keer maar de kraan omschept worden. Maar we rennen nu even naar achteren tappen, want dat is helemaal klaar. Zie je, dit is de achterkant. En dan kun je hier al zien. Zie je, dit is volle aarde.
Tja, dit is al... Je mag eens roken. Ik roek niks. Nee. Dit is kleer om oer Dit noord te kunnen we doen. doen. En dat stinkt net. En de wiermpjes die loeken dat aan in de grond. Dit is riepen. Dit is riep. Aha. Nou Reinoud, begin naar de strand, naar de tuin. Oké, houd op. Zie, dit zijn de mensen die hebben hier een grote tuin online. En je bent al je fruitbomen. En daar ben bultje de Leidelstrand. En je bent dan peren mat met bij. Ja. En verder had die man uit de grint en daar maakt het hek op. En het mag mijn Nou. beleid, neem ik hoor. Ja, even een beetje mijn doel. Zet maar in mijn del. Zie, maar stel je een scheppen. Uppakee. Zo? Ja. Gewoon omheen. Ja, gewoon eromheen. Dus hoeft niet in de grond. Nee, dat doen de wierms. Toch de juist. Ja. Want hoe gaat het dan? Nou, zie, er zit alle jaar wierms in de grond. En dit spul lezen ze er dan bovenop. Ja. En dan zeggen ze, nou ja, moet het net even onderspitten worden. Dat hoeft net, want dat door de wierms wel. Zie, dan kan ik hier even zien letten. Zie, hier is deze strand. Die is hier ongeveer in oktober opgegooid. Je bent die beesten mee aan de gang gaan. Zie je, maar waar roept het naar? Groen? Ja, precies. Het is weer gewoon groen. Dus de plant is via de kou eerder bij thuis komen in de groen. Ja, inderdaad. De onderin. De omheen. Ja. Ja, de omheen. Wauw. Nou, lijkt me een mooi verhaal. Dat denk ik wel. Ja. Nou Reinoud, dan is zo bang hè, voor strand. Maar Sjono, na een paar maanden is het al vruchtbare groen worden. En het stonkt helemaal niet. Oort naar je wieken. Stront is dus heel belangrijk. Maar het blijft vies als er maar in lezers in stist. Als het onder ijsziekje best. Weet je trouwens dat er vorig jaar ver minder lepen binnen als die jaren daarvoor? Er komen dus heel steeds minder van die mooie, prachtige leepjes in Friesland. Daarom moest de rechter vorige week bepalen als het ijsziekje en benamen het rapen van die aaien nog wel verantwoord is. De rechtbank had likwijls besloten dat de leep net op lippen naar de is en de maai dus gewoon nog zacht worden. Leerpijziekje is in Friesland een traditie. Een hele protte Friezen doggen dit, omdat het zo mooi werk is. De echte ijzieker zocht eerst heel goed naar het gedrag van het leepsteltje. Ook is de reactie van lepen op raafvogels heel belangrijk. Als die reacties fel binnen en de leep heel tijd naar haar nest gaat de leepijzieker het langen in. En dan nog is het best lastig om sangrien gestipte eiken te vinden. Maar de ijzieker moet het wurg wel om een heel protte regels houden. Die regels binnen betocht, om er heel tijd minder lepen komen. Want waar het een aai meeneemt, neemt ijs een liets ongeboren leepke mee. Elke ijzieker moet een ijziekerskaart hebben. Een dikke 5000 meisken in Friesland hebben nou zo'n kaart. Mij alkoor meijen deze ijziekers dit hier net meer dan 6300 zo'n aaien rapen. Dat liek het een hele protte, maar is nevens de rechtbank een acceptabel lietse hoeveelheid. Waar de 6308ste aai vindt, moet het aai lissen litten. Maar hoe weet de aaizieker nou hoe volle aaien er al voen binnen? Waar het een aai vindt, moet dit met de mobiele telefoon in een sms terugjan. En dan krijgt een berichtje waarom of ze het aai meenemen meest. Verder had elke aaizieker een sanneemde nijzwargtaak. Dat betekent dat de nesten die het voen binnen beschermd worden, zodat de boer er net meer met zijn machines doorheen gaat en de aaien stikken makkert. Waar het eerste leepaai in Friesland vindt, krijgt de zilveren leep van de commissaris van de Koninginnen in het provinciehuis. Het eerste band dat een leepaai vindt, krijgt een zilveren polska. Ja, al jarenlang binnen de var- en chinstanders van het ijsziekje. De rechter vindt 6300 zo'n aaien een acceptabel lietse hoeveelheid. Maar de chinstanders vinden dat het dorst maar liefst 6300 zo'n aaien, dus lippen, de natuur uithellen worden. Maar wat vies nou? Let het dus weten via uw spel op onze Hives-pagina. En dan hij lekker boeten. Pingpongen! Hoi, ik ben Gijs. Hallo, Gabo. En wij gaan samen met 2 tafeltennisballetjes op 1 tafeltennis. It's a tricky, this little one. What if it is a lunatic? We'll name it after you. Put it in your pocket.
Ja, dat is wel zo'n merkje op zo'n liedstafeltje. Maar waar de execuur werkje maakt, dat is Naomi. Want zij is te geren met haar omke wereldkampioen dansje. Yeeha! Linedance is eigenlijk een mix van alle soorten dansen bij elkaar. Van stijldans, ook een beetje van streetdance. Hoeveel dansen moet je doen op een wedstrijd? Ik doe er 6. De two-step, de West Coast, de East Coast, de cha-cha, de polka en de wals. En hebben wij al gezien dat je daar hele mooie jurken voor hebt? Ja. Waarom heb je zoveel jurken? Voor elke dans heb ik er eentje. Dus voor elke dans moet je een andere jurk aantrekken? Dat moet niet, dat mag. Dat doe jij wel? Ja. Hoe kom je aan die jurken? Mijn moeder maakt ze zelf. En wie bepaalt dan hoe zo'n jurk eruit ziet? We maken zelf ontwerpen en mijn oom die zegt of het wel kan of niet kan. Maar je zegt we maken zelf ontwerpen. Wie zijn we? Mijn moeder en ik. Hoe doe je dat dan? Op topmodelboekjes ontwerpen we allemaal jurken. Wat is je mooiste jurk? Deze denk ik wel. Naomi is wereldkampioen geworden met haar omke Maurice in de Pro-M-klasse. En dat betekent prof-amateur. Oom is de prof, hij is dan ook dansleraar en ik ben amateur. Dus ik ben zijn leerling. 2, 3, 4, 1. Alle fases oefent ze met haar omke. 4 naar boven, boven. Tja, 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 naar boven. Naar boven kijken. Hop. Ja. Wat ik van Naomi verwacht is dat zij lol blijft houden, plezier blijft houden in het dansen. En ja, dat een stukje van haar leven is en blijft. 5, 6, 7, 8. Elke prijs die ze haalt is uiteraard hartstikke mooi. Alles wat zij behaalt, ja, dat is een topprestatie. Maar voor de prijzen is het eigenlijk niet te doen. Het is puur, het is een hobby, het is een sport en een leven. En als je ook ziet als zij danst, dat ze plezier erin heeft, dat is eigenlijk al een voldoening. Hoe word je nou wereldkampioen? Je kan of naar Nashville in Amerika, of je kan op de punten doen. Elke wedstrijd krijg je dan punten. En als je het hoogste hebt van je niveau, dan ben je wereldkampioen. Wat wist Ais als wereldkampioen? Een buggel. Wat is een buggel? Een gesp voor op je riem. Speciale riem. Naomi oefent Ais alle dagen wel. Dus op haar kamer voor de spiegel. Zodat ze nog eens wereldkampioen wordt. 6, 7, 8. I'm not yours and baby you're not mine. We've got something and it sure is fine. Buik Naomi. Het is dan wel geen line dance, maar ook op de Sint-Josefskwallen in Jereveen waar het verleden week flink donzen. 15 mensen Oeganda wierden op visite en het weer één groot feest. Na het donzen en jongen was er picknick met suikerballen. En als klapper op de vuurpijl hier de band maar acties zo'n 120 euro ophellen om mee te gaan om de Oegandese band. Want dat kennen ze in Oeganda op die squallen goed broeken. Ja. En dan het laatste bericht. De Sint-Liutgere squallen in Balk is een van de 3 winnende squallen van de landelijke Fringo-wedstrijd. Fringo is een methode waarbij je in wedstrijdvorm beter lezen leest. Alle jaren in januari en februari kunnen de squallen erom meedoen. En de 3 winnende squallen krijgen een super lekkere slagroomtaart en een pakket met boeken. Maar jongens, hey, je snapt het toch wel dat ik geen tijd aan te lezen? Nee, ik maak het veel tien. Ik maak erop uit. Ik maak ijsje. Dus onnaai weekend. Houdo! A train! Are we gonna ride the train? Yeah! Look at how it goes to us! Oh my goodness! Here it comes. Here it comes! Hey, we gotta be safe. Stand back.